Buurtzorg Nederland onderzoekt de mogelijkheden voor een nieuw wenconcept buurtwonen. Dit te realiseren in de gemeente Dantemdriel. We praten hier over verder met Marije Aldersma en Nienke de Vries van Buurtzorg Nederland. Een hele goede middag. Goedemiddag. Nou, welkom in de studio. Wat houdt dit concept correct in? Buurtwonen is een combinatie met buurtzorg. We zorgen eigenlijk in de week dat er gewoon een hele hege noodzaak is, omdat we te maken hebben met een hele prutte vergrijzing. En daar ben we naar om het onderzoeken dat er een mogelijkheden binnen hoe we dat alles aanpakken kunnen, zodat we het preventief in de toekomst het beter met elkaar balwerken kunnen. Ja, in werken rekken in principe samen met de gemeente. Wat vooral had de gemeente hier correct in? Nou, de gemeente had nou nog net zozeer een rol, maar we zijn meer rond onderzoeken van hoe kunnen we dat hier vormen. Ja, en dan kun je natuurlijk net om de gemeente heen. Dus we hebben onze plan daar Ecovest deelt steeds maar. Hè? En ik vraag van, heb je een idee een ruimtesplak bij het geschikt van wijze zo. Ja. Dus op die manier. Ja, ja en hoe groot is de vraag naar dit idee of naar dit concept? Heb je daar enig idee van of een beeld van? Nou, we zorgen in ieder geval dat over 20 jaar dan binnen er haast 4 miljoen mensen boven de 64. Dus we zien wel echt een probleem, landelijk natuurlijk. Hè? En ze dwaande heen wie en wie komt het in de week zelf en heen wel heel bot het idee van we moeten hier ook wat met waan. En toen kwam buurtzorg met het buurtwonen concept en ze zijn ook recht begonnen in Joure. Ja. Dus het eerste project van hun wat ik start. Dus het is echt nog echt in de kinderschoenen, maar het is wel een plan om voor te beduren op de toekomst steeds maar. Ja. Ja, dus eigenlijk is het doel om mensen langer zelfstandig zeven blowen te kennen. Ja. Jim had daar wel een rol in natuurlijk, omdat Jim bij die meesten uit de vier komen om toch te helpen met die het oor. Binnen er al, heb je een idee dat er al locaties in principe voor binnen al? Ja, we hebben wel wat dingen op tegen. Hè? Maar we hebben net een concrete locatie in dat opzicht net. Maar de vraag komt ook vaak vanuit de leefomgeving zelf bij. Maar daarom ben ik een beetje rond promoten dat buurtwonen er is en dat we daarmee bezig zijn, zeg maar. Dus er is nog net een concrete locatie, maar we hopen hier in de gemeente dat er snel dat er wat op hun paard komt. Achter de schermen ben ik al wel druk om het ziekje vanuit buurtwonen wij van waar in Dantemdriel zo'n geschikt plak wezen. Maar we hadden verder dan niks hoe je het. Dus ze zijn er wel druk mee bezig om te zeggen van wat is geschikt. Want er zijn natuurlijk wel een aantal eisen waar ik aan het dorp onmaat voldwaan. Ja, wat voor eisen ben je dat correct? Kun je daar hoe vertellen? Het dorp maakt in principe 2000 inwoners. Het maakt voorzieningen, dus winkelcentrum. En er maakt een buurtzorgteam wijzen die het zwaar geleverd in. Nou, wat merk je hem precies van hoe is het correct geregeld bij bijvoorbeeld de bezetting? De meesten ervaren je met werkdruk of ga je hem voor alle cliënten nog genoeg tijd, zeg maar? Ja, we hebben genoeg tijd. We leveren echt de zwaar maar die nodig is. Dus wat mensen echt nodig hebben, dat jouw kwartier en dat kan hier daar langer wezen door dat kwater. Maar met dit buurtwonen, de bies, maar is het ook wel een beetje de bedoeling dat de zorgdruk echt wat naar beneden komt. Mensen komen te wenjen in hun eigen vertrouwde omgeving. Dat is echt een beetje het concept van het is wenjen in hun eigen dorp. Dus ze hoeven net van het ene dorp naar het andere dorp wat ze meer hulp nodig gaan ze blowen in hun eigen dorp. Dat is een beetje de insteek daarvan. En dat mensen zo lang mogelijk in hun eigen vertrouwde omgeving wenjen, dan worden ze echt vaak beter en gezonder uit, zeg maar, dan dat ze naar een vreemd plak maken. Maar een vreemde huisarts, nou houden ze hun eigen voorzieningen, netwerk. Daar wordt ook heel bot van wat kan netwerk betekenen in de zorg. En tevens hebben we een gemeenschappelijke ruimte in het buurtwonen, dus in het huis, zeg maar. Dus er wordt ook heel wat inzet op preventie, op zelfredzaamheid, met elkaar de gemeenschap zijn, zeg maar. Ja, dus met elkaar in principe zoveel mogelijk aan, elkaar ondersteunen en elkaar helpen. Wat van termijn mag je me voorstellen? Is het tussen 0 en 4 weer realiseerd in de Dantemdriel of kan dat iets langer worden? Dat hopen we wel. Oké. Ja. Dus maar krijg hoe snel zij het doen, wijs ik in de gemeente. Ja. In principe, als er een goede groen voen is, dan kan het in Jogemaan in principe vanuit buurtwoon realiseerd worden. Ja, en wij maken dan denken, hoeveel mensen kinderen denken gezamenlijk wonen? Is er een max? Het is 10 wenningen minimaal tot max 24. Oké. Ja. Nou, dit is een heel nieuwsgierig concept natuurlijk. Ik beloof dat u uiteraard volg in de komende tijd. Zodra er meer nicer is, dan heren we graag even van je. Ja, zeker. Heel goed.